Ja, goedemiddag volgers. Goedemiddag. Ik zie Virginia. Goedemiddag Takur. Wensley Smith, Helen. Virginia uit Rotterdam. Mukit Kanghai uit Nikeri. Ik wil iedereen de groeten doen. Ik ben wat eerder vandaag. Vrijdag wilde ik eigenlijk
Ik zei, laat me niet live komen vrijdag, want er was vergadering daarna. Dus we gaan hier zijn, maar we taki. Maar goed, de man taki. Want mijn actie met mijn container en schermen nog kom. Vrijdag gaan we inklaren. Dan weekend is als schermen, brada. Mahadeo, no? Raul Mahadeo. Ja. Dan was schermen weekend. Maar ik kwam op Barbatok. Ik deed een protest. Maar vrijdag, dan ben je president. En ik heb aandachtig geluisterd. Aandachtig. Waarom mij tegen dat ik... Jongens, wat zijn nou eigenlijk? Want soms ben je pro-Santoki. Soms ben je pro-NDP. Soms ben je pro-dat, pro-dit. Wel, luister nou. Een aantal van de volgers die mij appen. Ik ben pro-niemand. Ik ben pro... Als je voor dit land werkt, dan ben je pro, ja. En wat Loma, Letitia, ook goede middag. Een gezegende dag ook voor jou. Midden pro, if je roko, ja kondre. Midden pro, if je fura kondre. Hoe sap tak wat Loma is furo, als je een goede middag. Mi sap tak wat Loma is furo. Maar tem arka president, wat bisap tak er, bitake wali sit ba, te tingi voor de vrije tap se alanda, ano zomaar, maar goed, ano alamai vet voor do politiek, nanga tron directeur, nanga onderdirecteur, nanga president commissaris, nanga commissaris, pot de vrouw die si vrouw dati, ano zomaar. Het gaat een beetje om macht. Het gaat een beetje nepotisme, socialisme, meitisme, tantetisme. Ja? Maar goed. Laten we hopen dat sa president taki, hij doet. Dat belangrijk is. Dan ben ik ja, dat is pro-regering. Ja? Regering Santoki Brunswijk. Want is je een natuurstref uit de Wallo. Santoki Bouterse. En natuurlijk giet we ingeving. Ik ga terug erop komen. Want man het taxa zomaar aan natuur en nakding dat hij mij taki. Voor topleiders taki. Niet 1, niet 2. Fokba of vijfigba de taki. En dan deed ik een fout. En met dat taka natuur en giet we ingeving. Muriel, trustful, goedemiddag. Na natuur heb je de ingeving. Dat is mijn takkie. Maar goed. We zullen zien hoe dat uitpakt. Pakket aan maatregelen. Ik had het niet anders verwacht. Dus het was voor mij geen breaking news. Want allemaal pot breaking news. Ligt van de maar potty. Breaking news. Melissa aangehouden vliegtuig cocaïne. Alleen maar sensatie. Volgers, laat me jullie in deze zeggen. Want we laten mij tijd zijn, maar mijn spang. Mijn ga doen aanklaag naar school toe naar de sanati. Mijn doe is don fujaso, die sensatie. Mijn is don jaf tak over. Kota mi betak over Siudin, want we laten maar actie met dat guna maar mati met dat ja. Maar mijn een pestwa minister. Of mijn pest een directeur. Of mijn pest een president. Of mijn pest first lady. Of mijn pest anyone. Mij taki wel. Wat we afgelopen 10 jaar, 5 jaar hebben meegemaakt. En dan moet ik door. Misschien wel losani. En ik hoop dat ik regering Santoki en Lukubum. Want de logo. Michideng. En Meshimindrideng. Want ik ga in mijn archief dat Meshide film toch. Voor de NDP'ers. De trappartij. Misschien wel lo. Tron no VHP'er. Tron partij loer. Tron NPS. Geen zweer.
Ik heb er ook geen moeite mee. Ik heb er echt geen moeite mee. Maar ik heb wel met één ding moeite. De mensen met beleid. Toch? Nono binnenlandse zaken. Jongen, als ik bijna geen korsu. Waar of niet waar, ik ben bezig te onderzoeken. Dus volgens ook geen ding. Want ik kies een lijst. Dus ik word er zo misselijk van. Dat ik zelf ondernemersbeleidadviseur zijn. En ze hebben geen moer kunnen beleiden in die 5 jaren of die 8 jaren. Ze hebben rotzooi gemaakt. Dan wat verwacht jij van regering Santokki? Dat hij een toverstok heeft? Dan komen andere ex-VP Ashwinadin. Dan kon leggen. Hier nou, mi ap respecti ki sabi to. Maar solis me broka respecti. Ex-VP Ashwin Adin. Je moet een grote sorry aan mensen. Je moet je grote bek dicht houden. En rustig kijken 2 jaren wat de regering Santokki doet. Dat je nou taki. Mi taki. Of de volkers mi gim opdracht voor taki. Dat wiseren aan otegi mi voor taki. Jere? You wat collega. Ano you bet taki. Ano you leni. Jere no. Kom you. Jere volgers. If een regering is van lichte paarse. Met karu lichtpaars. Helikopters voor NDP. Sa uno vernietigen kondre. Uno licht die NDP's kon vernietigen kondre. Dat je kon taki. Tak no een regering Santokki. Ze leggen alleen maar koeterwaals uit. Jij en Parmesser en Amstad Abdul. Jere no. Je verstand na volgens mij. Aan een terabyte, na 125 MB volgens mij. Ja? You terabyte no de. Mi ba respect voor hem go make him go Surreywood of Bollywood of Indiawood go make film. Want daarmee ben je goed. Ja? Deze tapi ai, deze make film. Dus beter je no contact ete. En je hebt nooit meer. Want if you bij de regering ete, dan ben ik van mij tak 2012, misschien ik kon naar partij 2015, ik kan actie de topper NDP'ers. Ik heb ze allemaal gezegd. Hard. En ik heb getuigen. A koers bogwa 57, 58, 12, niet tegen dit. En a tromming. Dus if uno kon 20, a koers bo door het 30. Dus kom geen koeterwaas vertellen, Ashwin Adin en Amstad en Parmesser. We lul! Isabi toch, sorry hoor. Mensen, chocolade, mars, komen ze uitleggen. Huh? Dat dadelijk wat hij niet meer, ik ben pro-Santokki. Uliba man, koluku. If a man doe een boom, mo chocolade en mars ook toe. U maakt sap nu aan mij. Mijn vrede no amaire. Mijn democratisch me feti. Isabi toch? Dus uno kontijn niet nonsense. Uno moet stappen me voor pas toe moet demande. Pas toe moet demande. Dan moet je niet lullen. Jij en mantra. Een mantra, maar kom kan. Paarmeester. Als je en Amsterdam. Jullie moeten een grote BB dicht houden. Ja, en kijk 2 jaar lang hoe ze gaan herstellen. Dan mogen ze ook een beetje stelen. Ja, dan mogen ze ook een beetje stelen hoor. Want jullie hebben niet gestolen. Ukrima herpatu. Herpatu kring je man. Tak no president taki 2 tot 300, 400 miljoen man keri. Hier no. Meer onderzoek. Dus mensen voor de 400 beleidadviseurs. Me konen gaan ning. En me onderzoek zot roko de doe. Pedesribi. Zot oso de abi. Sade doe. Monjanding. Isabi toch? Want je kan de houtzagerij. Dat je een beleidadviseur. Je kan op een apotheek. Dat je een beleidadviseur. Wat zo beleid dat is. Upora het systeem van kondre. Uporeng. Hier nou, het is een trasanyo. Sharmila Mansaram.
Sharmila Mansaram. Is het ook binnen, tak over you toch? Motegi wansanti de Sharmila. Motegi Sharmila Mansaram van de VHP naar de NDP. I mag sabi. Na me motiveer de pakira mi tak you outron wiswasi. En mo wiswas you. Mi libengi de pakira mi. Maar wansa inom do Sharmila Mansaram. Inom bel of app de pakira mi. Ja, dat je tegen denkt dat we moeten deze regering bespreken, want ze dit en dat, en ze moeten de pakiraf mi no doen. I mag sabi. No app ding, no bel ding. Isas mij moest bellen aan app. Faisal Abdur Gafur. Bel hem, praat met hem, laat hij mensen op straat brengen. Ga jullie dingen doen. Maar bel de pakiras van mij niet. Ja, heel duidelijk. Je moet je wiswasi telefoon niet meer pakken en bellen, want ze gaan niet op straat. Wanneer ik ze zeg, gaan ze op straat. Dat weet je. Ze geen enkel pakira van mij gaat naar je luisteren. Ja, je moet gewoon Faisal Abdur, want hij is de prins van meneer Bouterse. Ja toch? Bel hem. Bel hem en dan moet hij jou begeleiden. Want je bent geen moer waard. Toch? You know wiswasi wisha. Ja? You know wisha mekari. Daarom mine last me in als je toch. Maar nou bel de pakir af me. Anders me konai mo voor door een luidspreker. Dan mo wiswas you. Jere toch? Mo wiswas you. Dat nou want dat is aan me want tegen you. You na de man ugo do sani. You know bel de pakir af me. Me tegen you ba. Me luku isap no me skrifi want mine want taksan zomaar. Isabi toch? Mine want taksan zomaar. Shada chetu. Oh. Volkers volk boom saipsa. Volk boom. Baka tuyari dan moet tegen want tusani. Mi hoop tak utang kritis. Want mi no defu fuck no wan regering op. Me was gewoon aan regering die si wang. Tak lukbu de man se economie tussen no de. Luku de man. Ja. En bar de man fi president. Kar de man. Takanga de man. Want walo man de denk de roko na kabinet voor president. Na Samsung sa mita regering disi, de mij tek money monitor say, e pleit de place aan toki man. De semman is op het probleem. De semman is op het probleem. Met je president. Tamara in een tak minotaki. Want aan pest mino pest. Maar uno wango terug in een rommel zo omeki 10 jaar mee. 5 jaar mee. Daarom met tegen. Daarom met taki. Want ondernemers, je wel ondernemers, want iedereen heeft haast. Want 10 jaar lang alle ondernemers, 99% ondernemers, zijn de dupe van de vorige regering. Daarom in om tek de man kwalijk president. Tak de man takanga you, de man takanga disi, want de man last 10 jaar. Mi last 10 jaar. Na investeringen. Dus we hebben haast. Want ik heb 10 jaar lang mi butu onder een lichtpaarse regering. Is dat om mijn ondernemers? Is dat om mijn ondernemers dat 10 jaar lati? If de man wacht die ete 1 jaar, 40, je hebt 50, je komt morgen euro. Daarom met hij dat wel ondernemers ahasja. Wel ondernemers dan de laatste jaren. Dan hebben we Habib Bribi in de vorige regering. Want je had ook een meneer commissionair. 2,5% commissie. Je had toch hoefdraad. Alle investeerders. 2,5% commissie. Mek attack no true. Mek attack no true. Misap ote mo draai de beeld naar de voice. Misabi. Mek attack no true. Isabi toch.
Mino hoop dat op in een regering die baka. Wa minister sa otek 20%. Want de vorige regering walo investeerders sa koja etta sa reactie. Hoeveel euro ga je me betalen? Hoeveel euro? Dat is een soort stroommannetje voor de man. Voor take a money. Ja? De mij take a money. Mensen. Hey, moet hij gewoon. Dus de ondernemers op Hasno, regering, Santoki, unom tek de man, handel de man snel af. Handel de man af met Tegono. Want ze hebben 10 jaar lang toch onder de lichtpaarse regering. Naar een rustig jong, hij reist ook Odi. Want ik moet even wennen aan dit ding, hè. Ik zie uit India Roy, Roy Changur uit India, Power Brada. Dus er zijn heel veel in een regering dat de mensen als dono. Die begrijpen ondernemers. Ondernemers hebben geen tijd. Die willen investeren. Dat de man laatste jaren. Dat you Ashwin adina een paar mister. Jullie vechten voor een paar rommel investeerders. Sa nyama kondre. Dat jou. Dus mina ma begrijp. No wamana NDP no de. Maar mina safa we konan zo men zetel. Na fura zetel. Na fura zetel. Dus de ondernemers hebben het groei. Fa ineens allemaal trong via peer. Naar een Red Suriname. Naar een Orange Movement. Alles ook niet meer. Maar wie renang? Dat belangrijk Jimmy. Wie renang? Sapsawa ni sa doen. Mi takik ba. En mo kangeng. Daarom mi taki regering. Walinda Max goedemiddag. Mi ei take hard. Regering Santoki doe je best. Bewijs. De minister ei rokotranga, urokotranga. Ja? Umusroko 3 maal morotranga. Minopa spring alasan ete. Minopa spring alasan ete. Ay Power Rini. Uit Nieuwkerk. Minopa spring alasan ete. Mi taki, sesa eerste of tweede vrouw, mi het jaar regering is 2 jaar. En alle aanpassingen zijn kom, wat bief teking. Anders wordt dit in een film. Want if a $30 30 kolu, na Eurotron 35 kolu, ook klaar. Want dat zou het worden hoor mensen. Mi beschrijven, maar mi betegen wat toe maakbaar. En dan lolo, maar mi taka bangi. If a regering is kom, lichtpaars, na de 60 geweldige tovenaar. Ashwin Adin, you know one thing. Na len ubo leni. Matelang alas, no one mabo an len umoro. Want aflossing uno be ma pay ba. No a regeren disi, mus paye. Daarom het aki. Voedrijwan bedrijf zonder money. Na een voedrijwan bedrijf, na een boom voor money. Nou een verschil. En wat bedrijf zijn voor money. Voor de potiebelasting. Dat de mij draait de bedrijf. Goluku sa de mij bouw. Is duidelijk dat men voor van regering. Na unsweti toch belasting money. Maar nou spang. Aan natuur en reken af. En men ziet dat aan natuur ook reken af toe. Jaisa middag. Aan natuur ook reken af. Daarom met taki. Mohore chatu. Tide. Want woensdag me kom baka. En we sabi mine taxa niet meer onderzoek. Dan moet Nur Salim, ex-minister Binnenlandse Zaken, moest converteren voor een potlood of voor een pen en kost 1000 SRD. Hoe jij de boodschap volgers? Wat pen.
Wat pen 1000 golu al lever. Ik heb sommige beleidadviseurs Noor Salim. Maar je had een van de worst verkiezingen georganiseerd. Namoro wist was die verkiezing zou je organiseren. Me volg toch. Me volg. Me volg toch. Rommelverkiezing. Dat idee you pen na omeni beleidadviseurs. Meer telek president no take aan het true. En ik ga het ook over hebben de DNA. Ik heb ook de wet gelezen van de DNA tegen de DNA morgen. Dus dat ga ik ook woensdag uitleggen. Daarom mijn taxan zomaar. Mijn beschuldigd maar zomaar. Maar Noor Salim. Nanga alle de journalisten teki. Nanga nomishi de longo na percalo hoor. Woensdag ga ik ze bespreken. En u moet me komen vertellen. Toch? Zot pen in lever die 1000 gulden naar potlood. Dat im converteer me. Im converteer me. Zot belang als journalist. Sta je denken bij stribi. Of je bent in die dring stribi. Zot belang als journalist. Dat zot beleid. Dat je organiseert zo'n wiswasi verkiezing. Dat allemaal sabi. Na de alle de 100 beleidadviseurs vie. Woensdag kom ik erop terug, mensen. Woensdag. Ik ga het kort houden. Kort en krachtig. Geniet jullie ervan. Maak een mooie dag. Alweer spa mooi. Afaya mooi. Isabi en midang mi hostel. Mijn longo baka wan trapresi. Ja. Mi lobono. Wat trasa moet hegi even. Kom. No. Kom takke. Ik denk zomaar missie kabalong. Ja, woensdag. Ik denk dat zomaar missie kabalong. Mensen, een prettige dag verder. Sweetie lobby. Ja, ulobu strefi. Zo na eenheid na lobby. U kan door makandra. Zonder kosu makandra. Wamo tegono. Politiek o horu apart. De mawa manage uno. De mawa gebruik uno. Maar voor dat wang. Brief me. Utranga. Lekstra naman. Wat usabu srefi. Wat lek van mij yama roti. Lek van mij yama pinda sopo. Lek van mij yama kwaka. Nanga podo siri. Ja. Dan je shifa je kong. Isabi toch? Yo jongen lek me. Ja? Met een barba. Hey, nospa Frida me scheert jono. Ik ga scheren. Want president horing de maatregelen. Weet je. En de economische maatregelen. Weet je. En dan gaan we een beetje op de Hollandse tour. Hè. Maar goed mensen. Yo. Wilasi kaba. De pokudis modrai. Wacht even. Modrayengi. Nou, kom nou takking. Ze zullen het begrijpen voor wie. Ja? Mensen, sweet day, lobby. Hoor afstand. In mondkap. Afstand. Want als ik in een grap aan de gwete. No mek president lokke helemaal. Alles is een probleem baka. Ja, wat me mijn lairok of doe. Wat dan weer hori. Dus ciao. Ik zie jullie woensdag terug. 5 uur. Dit hebben de Wamchisani. Maar ik ben er woensdag 5 uur. Lobby. Ciao. Bye. Apokulista. U arka pokusa met draai. Ciao mensen. Ikasi da gronta pu wangunga no de. Bimusu golasi. Hope visafeni. Dali bivisuku. Gronta pu de kori videi fodei. Hemeki fossili. Come ki viskreki. La sikaba. Vila.
sweetie, la sikaba. We la sikaba. Happy family. We la sikaba. La sikaba. Oh, baby, saberi. La From tapu de kori videi for day. Hem I ben kom tapu. En hem skin ben kom stefi. La sikaba. La sikaba.